Welcome back, Stier. This is the month of October. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Month van Oktober voor jullie Stier mensen is carry the frequency and vibration of 0, 1 en 10. 0, 8, 1 en 10. Okay. Dames en heren, Oktober is zwaar voor jullie Stier, oké? De eerste 2 weken is goed en de laatste weken. En voor Stiermensen dat wil some sort of a kostuum voor je kind. Ja, het gaat je best wel lukken. Stiermensen dat had problemen met een ramman. Je wordt succesvol over deze ramman. Stiermensen dat had problemen met een boodschappen, een tweeling, maag, boodschappen, tweeling, maag en een ramman. You come here super out. You word successful over deze mensen. Stiermensen that had some sort of a problem with a scorpion man. Mensen now recognize the leugens and deceptiveness van a scorpion man. That a scorpion man had de waarheid niet verteld. And this come out. 12 house problems and for a Pisces. Some sort of a problem and eind come up for a Pisces. Jullie now recognize some sort of a scheiding as and separation met a visman. Okay, dus als ik ga door, ik ga het even aan jullie vertellen met wie en wat en waar is de beste house voor jullie. Oké, maar eerst kijken wij. De energie van de 3 van Pentacles op de workfloor, this is good. Oké, als je wil gaan je eigen ondernemen gaan starten, iets mee te maken met je eigen ondernemen. Op de workfloor, zeer positief, zeer goed. Ga even door. Dat gaat je heel veel opleveren, oké? Dan bekijken wij de energie van een new start, happy, gelukkig, new start, this is positive. Ik maak alle mijn bril kapot zo. Dus een new start. Jullie gaat jezelf genezen en je brengt geluk in je leven. It's so it says you work on yourself. The energy of the sun is in the eerste house. You work on yourself and you know gaat echt ontmoeten en ontdekt wie je bent. Okay, and this is zeer positive. A zeer positive alignment van energy voor jullie Stier. Stiervrouw. Innerlijke kracht. De engel van kracht komt op om je te helpen met een situatie met een visgreep of scorpion. En een visgreep of een visman. Dus jullie Stiervrouw heeft problemen met een visgreep of scorpion van een onderland. Jaloezie. Deze vrouw is zo jaloers. Dus wees voorzichtig. En je hebt ook problemen met je man of je vrouw. Some sort of a karma clearing tussen u en een vismensen, man of vrouw. Nou, we gaan even kijken. Eerste week. Eerste problemen. Succes over je man. Als je man is een ram. Succes over deze man. Mensen recognize wat deze man heeft gedaan. Je laat even zien de leugens en deceptiveness van deze ramman en hoe oneerlijk deze ramman is. Een eind is hier voor een Leo. Sommige van jullie, een emotional eind is hier voor een Leo. Sommige van jullie Stiermensen recognize de leugens en deceptiveness van een Leo. Een eind is hier. Een Leo, deze Leo was een vriend of kennis. Jaloezie. Jullie Stiermensen hebben mee te maken met een buitenlander visgreep of scorpion person. Deze person is zeer jaloers. Deze person heeft so much kwaad en jaloezie in zij.
teken jullie stiermensen, blijf weg van deze visgreep of scorpionetje vanuit het buitenlanden. Die hebben alleen haat en jaloezie tegen jullie. In je huis stier, verdriet over heel veel geld. Je krijgt break over some sort of a betaling, some sort of a factuur komt binnen. En zoals deze person hebben problemen en Leo have problemen voor jou gecreëerd. Dat je krijgt some sort of break dat je moet some sort of a factuur gaan betalen en je bent pissed. Omdat je zegt, ja, dat heb ik de kosten niet gemaakt. Dus ja, dus je gaat daarover teken, echt teken op. 6 house heeft mee te maken met een maag. Je wordt succesvol over een maag. Mensen recognize dat een maag spreekt niet de waarheid. Een familie met een maag of some sort of a contract dat een maag hebben. Mensen recognize deze maag was niet eerlijk. En dit is een maagman, een buitenlanders maagman of vrouw. Mensen recognize dat deze maagman en zijn familie of zijn zaken was niet goed. En een zeer groot touwmoment voor deze maagman, oké? Misschien ben je getrouwd met deze persoon en je hele familie ontplofte. En het is een buitenlanders maagman dat sommige van jullie is in some sort of a connectie en kan trouwen met. Ik zie huge problemen en je wordt affect. Want het is een 6 house, dat is je boss, het is je supervisor, iets met werk, maar iets met thuis. Dus je kunt een relatie met deze man hebben. Sommige van jullie dat is getrouwd met een maag, of ze woont met een maag. Je komt achter dat deze maag uit een jonge meisje buiten de relatie of de huwelijk. En het komt uit, de eind is daar. Ik zie dat jullie stiermensen proberen overheid to resolve a situatie. Dus als je bent een stiermensen en je werkt voor de overheid of zo, je put some sort of a bescherming, maar ook je probeert je reputatie goed te maken en probeer een situatie en oplossing voor een steenbok vrouw, omdat je recognize wat is gebeurd. In de huis van environment, social media, je komt achter dat een maag, een boodschatter, een tweeling, misschien deze zijn je zus of broer of vrienden of kennis, die hebben een los. Die hebben iets kwijtgeraakt, een los, omdat mensen recognize dat een ram, een tweeling, een boodschatter en een maag hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. En ze krijgt een grote verlies. Een grote verlies, oké? In de huis van je huwelijk, sommige van jullie gaan scheiden of uit elkaar en je recognize dat affect je financial status. Dus jullie stiermensen, emotional round, relatie, mensen uit elkaar, emotional round. Data en informatie misschien verandering, kom op de workflow verandering in je zaken en je bent een beetje emotional, maar emotional eind. 88 is hier, maar het is zeer emotional. Dus is round je materialistic situatie. 88, dus je maakt je zorgen rond je financial status. De 10 van zware is in de huis van de waterman. En die komt achter dat een tweelingvrouw. En als je bekijkt, dus is die energie van de belastingdienst, is nou aan data en informatie over een tweelingvrouw. En recognize dat een tweelingvrouw samen met een maagman forfeit some sort of iets te maken met belasting. Dus een maagman zaken was niet goed. En een tweeling was die taxpersoon voor deze maagman. En recognize dat heel veel fraude was gecreëerd. Deze maagman is van het buitenland. Dit is een buitenlander maagman en zijn zaken.
En de buitenman, zaakman, neemt een tweelingvrouw aan om zijn taxadviseur. En de Belastingdienst komt tegen dat deze taxadviseur weet helemaal niks en maakt helemaal fout. En hebben dingen gedaan dat was niet van boven water. Dus ik zie niet een ontploffing voor deze buitenlandersman, maar ook voor de taxperson. Deze tweelingvrouw is nauw gepakt door de belasting omdat ze haar werk niet goed gedaan. Dan succes, de huis van family, positief. Jullie stier wordt succesvol over een kreef. Jullie stier gaat even een tweeling vertellen en helpen een tweeling om full custody van een kind te krijgen. Is zoals als jullie stier recognize wat een kreef heeft gedaan, omdat deze kreef is een buitenlandse kreef, omdat dit was de energie van de viskreef of scorpion vrouw vanuit het buitenland. En deze maakman gaat echt full custody voor zijn kind kan krijgen. Vanwege doordat die moeder, de kreefmoeder, dat is een buitenlander, die recognize hoe zeer deceptief het is. En jullie stiermensen gaat zorgen dat een maakman krijgt full custody van deze kind. Succes is in je huis van je familie. Dat is best wel goed. En andere mensen dat je moet passen op voor is een scorpion. Mensen recognize dat een scorpion heeft gelogen. Man of vrouw, mensen recognize de logens en deceptiveness van een scorpion. Ik zie dat nou mensen is van op de hoogte dat een scorpion was niet eerlijk. En jullie stiermensen, ik weet niet hoe deze scorpion is, als een familielid of wat, maar je hebt data en informatie en recognize dat een scorpion heeft gelogen. Een scorpion heeft keihard gelogen. En jullie stiermensen is zoiets als, ja, ik blijf hier vanaf. Deze persoon is zeer, wil mij in problemen even gaan brengen, oké? Verdriet en emotioneel einde voor sommige van jullie vrouwen, dat is in een relatie met vismensen. Problemen is je met deze vismensen. Dus sommige van jullie stier is in some sort of karmatic relatie met een vis, kreef of scorpion man. Vis, kreef of scorpion man. En eindelijk, je beëindigt deze karmatic issue. Dus ik zie emotional eind voor sommige van jullie vrouw met een visman, oké? Kan andersom, vice versa, oké? Maar het is karma. Dus deze visman, je zit in zijn huis, the house of the karma, loslaten een eind van een relatie tussen jullie stiermensen en een visvrouw of een visman. Wauw, wat een maand, dames en heren. Oké, dus we gaan even kijken. Dus je wordt succesvol over een Raman en Leo. Je krijgt nieuws om te weten wat deze mensen heeft gedaan. Mensen recognize de logens en deceptiveness van een tweelingvrouw en een maakman. Tweede week, je gaat voluit voorgaan. Een eind komt voor een vriend of een vriendin. Dat is een scorpionetje of een Leo. Je bent volop om some sort of een eind met een visman. It's as if u en een visman draagt some sort of a karma. Het is nou tot een eind gekomen. Je overkomt een tweeling, een maakman en zijn familie. En wat de maakman en zijn familie aftekenen u gedaan. De energie van de dove in de derde week. Je hebt mee te maken met innerlijke kracht. Je zoekt innerlijke kracht. Dat betekent een family, een maakfamilie of creëer heleboel logens en deceptive mensen. Nou recognize dat deze maak en een scorpion was niet eerlijk, oké? De energie van een eind, emotional eind is hier
voor een tweelingvrouw. Mensen nou recognize wat een tweelingvrouw heeft gedaan en de deceptiveness van een tweelingvrouw. En hoe deze tweelingvrouw heeft some sort of a belasting weigerd or some sort of a fraud with belasting gedaan. Waarheid is boven water, dus de eerste week, tweede week is goed, laatste week is ook goed. En de laatste week je overkomt een situatie en je reputatie is nou in balance gekomen. Je overkomt en succesvol overkomt een kreefman en mensen recognize dat een scorpion man de waarheid niet vertelt en some sort of an emotional eind is here voor een visman. En deze visman samen met de tweelingvrouw in authority or belasting of zo, fraudeerde belasting, een heleboel geld. Dus is een tweelingvrouw en een visman. Heeft de belastingdienst gefraudeerd, een heleboel geld. En die gaat even recognize data en informatie. Dus dames en heren, het is een maand en ik ga het even zeggen, namaste. Kom terug, kijken iedere week om te weten wat komt hier op. Ik hou van jullie en ik ga het even zeggen, namaste, tot volgende keer.